Het zijn nog 6 maanden. Dat valt toch best wel mee dan. We gaan gewoon nog allerlei leuke dingen doen, jongen. Kom gewoon snel langs en dan praten we verder. Doei. Christa! Christa, kom! Kijk, maar 1 paar handen hoor. En ik had er ook niet op gerekend dat ik het bed voor de 2e keer moest verschonen. Nee, je weet toch dat ik dat kan. En hoe wou je dan die thee drinken? Die hete thee kan je echt niet door een rietje drinken hoor. Kom, ik zet je een beetje overeind. Je moet gewoon op tijd komen. Ga dat... Alsjeblieft. Je hebt het zeker weer met die zakjes gezet. Ik heb het precies gedaan zoals jij dat graag wilt. Dus losse thee, geklooid met zeefjes en nu is de gootsteen verstopt met theeblaadjes. Je moet het ook niet in de gootsteen gooien. Wat zit je nou toch druk te maken om niks? Als ik me al niet meer druk kan maken, wat heeft mijn leven dan al voor zin? Dan kan ik net zo goed gelijk dood zijn. Of moet ik het gewoon mijn beurt afwachten? Juist dat afwachten. Sorry, lieverd. Ik vergeet steeds dat de dingen in jouw leven, in mijn leven, een andere betekenis hebben gekregen. Het woord doodgewoon. Voor mij is het niet gewoon. Opa's en oma's gaan dood. Ja, daar ben je min of meer op voorbereid. Maar niet je vrienden. Zelfs de goed bedoelde woorden van mensen die een hart onder de riem willen steken, die krijgen een andere betekenis. Rust maar goed uit. Waarom moet ik uitgerust doodgaan? En Peter die zei pas tegen me, laat je niet kisten. En hij had het zelf niet eens door. En dan al die mensen die alternatieve geneeswijzen aanraden. Handoplegging, iriscopie, dokter Vogel, dokter Moerman. Het kost me 10 jaar om alles uit te proberen. Dan kan ik beter dokter Utke nemen, dat smaakt misschien nog. Ik wou dat ik het leven vast kon houden.